Goedemorgen en welkom u allen in naam van de Koning van Hoop en Vrede, de Vader, de Zoon en de Heilige Geest. Amen. Amen. Beste medechristenen, beste jongeren, beste bewoners van de Lange Akkers en het verzorgend personeel van het huis, beste pater Swinne, heel fijn om u vandaag weer in ons midden te hebben. Dat we samen gaan vieren, super. We staan aan het begin van de Goede Week. We vieren de Palmzondag. Het is 1 week in het leven van Jezus waar we stil bij staan. De belangrijkste week misschien. Dagen van leven, dood en verrijzenis. En Jezus ontmoet mensen op deze weg. En hij ontmoet ons. Mensen als jij en ik. Samen met Jezus gaan wij hoopvol op weg. Vele mensen op de wereld zijn op weg. Gedwongen om op weg te gaan, want ze vluchten voor oorlog en terreur, zoeken naar een nieuw leven, naar toekomst. En hoop geeft hen kracht en moed om door te gaan. Om het niet op te geven. Als wij vandaag op weg gaan, met een groen takje in onze hand, in processie op weg gaan, dan voelen wij ons verbonden met al deze mensen wereldwijd. En als thema hebben wij dit jaar het thema gekozen van het jubeljaar dat we ook vieren. We gaan met z'n allen als pelgrims van hoop op weg. En dan zingen we nu het lied De Koning van de Vrede en aan de misdieners wil ik vragen de palmtakjes uit te delen. De Koning van de Vrede komt in de hoofdstad aan. Door mensen zijn gezegend, hij komt in Godes naam. Maar zullen zij geloven, dan nemen zij het aan. Of zullen zij hem doden en God de wederstaan. In die tijd trok Jezus verder en ging op naar Jeruzalem. Toen hij Betfage en Betanië naderde, zond hij 2 van zijn leerlingen met de opdracht: gaat naar het dorp waar daar voor u. Bij uw binnenkomst zult ge een veulen vinden dat vastgebonden staat en waarop nog nooit iemand gezeten heeft. Maak het los en brengt het hier. Mocht iemand u vragen waarom maakt gij het los, dan moet ge zeggen: de Heer heeft het nodig. De 2 leerlingen gingen dus weg en bevonden het zoals hij hun gezegd had. Ze brachten het veulen bij Jezus, wierpen er hun mantels overheen en hielpen Jezus erop. Terwijl hij voorttrok, spreidden ze hun mantels op de weg uit. Toen hij de stad naderde, begonnen zijn talrijke volgelingen reeds op de helling van de Olijfberg opgetogen en met luide stem God te prijzen om alle wonderen die zij gezien hadden. Zij riepen:
Gezegend de koning, die komt in de naam des Heer. Gaan wij dan nu op weg met elkaar, met Christus de koning van hoop en vrede in ons midden. Voor de derde maal vroeg Pilatus hun: Wat voor kwaad heeft die man dan toch gedaan? Ik heb in hem niets gevonden dat de doodstraf rechtvaardigt. Ik zal hem daarom een tuchtiging laten toedienen en dan vrijlaten. Luid schreeuwend bleven zij echter zijn kruisiging eisen en hun geschreeuw gaf de doorslag. Pilatus besliste dat gebeuren zou wat zij eisten. Hij liet de man die zij opvorderden los, al zat hij wegens oproer en moord in de gevangenis. Maar Jezus leverde hij over aan hun willekeur. Een grote volksmenigte volgde hem, ook vrouwen, die zich op de borst sloegen en over hem weeklaagden. Jezus keerde zich tot hen en sprak: Dochters van Jeruzalem, weet niet over mij, maar weet over uzelf en over uw kinderen. Het voorhangsel van de tempel scheurde midden door en toen riep Jezus met luide stem: Vader, in uw handen beveel ik mijn geest. Nadat hij dit gezegd had, gaf hij de geest. Op het zien van wat er gebeurd was, geloofde de 100 man God en hij zei: Deze mens was waarlijk en rechtvaardig. Dank dat ik nog even over Valwijk. Want komende dinsdag vertrek ik weer richting Barranquilla, Colombia. Vandaag, Palmzondag, klappen we voor Jezus als koning. Maar niet op een paard, op een ezel. Niet als een afstandelijke koning met een kroon, maar als een eenvoudig mens onder mensen. Een koning niet uit op oorlog,
maar op zoek naar vrede. Toen en nu nog. Ik wil u danken voor uw bijdrage die het ons in Barranquilla, Colombia mogelijk maakt om op een hele concrete wijze inhoud te geven aan onze wens tot een meer menswaardig bestaan. In de eerste plaats, en dat is voor vele mensen het belangrijkste, eten voor de kinderen. En dat doen we dan door middel van een middagmaaltijd van maandag tot vrijdag voor 400 kinderen. Maar tegelijkertijd willen we condities creëren dat zij in de nabije toekomst, en dat is ook heel erg belangrijk, niet meer afhankelijk zijn van ons, maar zelf in hun behoefte of aan de behoefte aan eten kunnen voorzien. En dat is waar we aan werken. Door middel van ons door de vastenactie en vooral hier in Zeeuws-Vlaanderen gesteund project Meer Groen, Meer Leven. Allen die door veel creativiteit, muzikaliteit, inzet en tijd dit feest van hoop en verbondenheid mogelijk hebben gemaakt. Heel veel dank aan iedereen.